Het wegsturen van een wethouder is één, maar hoe het nu verder moet in de gemeente Sluis lijkt bijna niemand te weten. Dit is een te grote vertrouwensbreuk en dan is het logisch dat dat niet zomaar eventjes, zoals ik zei, naar de volgende bladzijde kan. En verder in deze Zeeland nu vandaag. 27 Zeeuwen verkiesbaar bij verkiezingen. En brandweer rukt uit voor 18 basisscholen. Goedenavond. Hoe het nu verder moet, weet bijna niemand. Duidelijk is wel dat de gemeente Sluis op zoek moet naar een nieuwe wethouder. Want VVD-wethouder Marlou van Beek overleefde een motie van wantrouwen niet en moest gisteravond opstappen. De commotie heeft politiek diepe wonden geslagen. De gemeenteraad in Sluis kwam gisteravond slechts voor één ding bijeen. De politieke toekomst van VVD-wethouder Marlou van Beek. Door niet uit zichzelf op te stappen, legde ze haar lot in het handen van de gemeenteraad. En dat bleek haar uiteindelijk niet te redden. Hoofdrolspelers in het politieke drama waren er voldoende. Collega-wethouders van Beek, PvdA-wethouder Kees Liefding en Marian van Oostenbrugge van Sluis Lokaal wilden niet verder met hun VVD-collega. Net als het managementteam van de gemeente en de ondernemingsraad. Mijn bezorgdheid naar haar is inmiddels omgeslagen in bezorgdheid over het bewaken van het gemeentelijk belang binnen de projecten. We hebben heel wat collegebesluiten genomen in gezamenlijkheid. Dan gaan we er dus ook vanuit dat we die in gezamenlijkheid ook uitdragen naar buiten toe, naar u als raad en naar externen. En daar schortte het dus behoorlijk aan. Een aantal raadsleden twijfelde enorm of zij de wethouder naar huis wilden sturen. We zitten voor een hele lastige situatie. We moeten eigenlijk kiezen uit 2 kwaaien. En dan de minst kwaaien, ja, die moet het dan maar worden. Meest opvallend was dat raadslid Sjaak Kwaak van coalitiepartij Sluis Lokaal zich uiteindelijk niet achter de motie van zijn eigen partij schaarde. De heer Kwaak. Tegen. Maar het was de stem van het lid Beiersbergen van GroenLinks die uiteindelijk de doorslag gaf. De heer Beiersbergen. Voor. Het was een enorme worsteling, dat heb ik ook gezegd. Er had natuurlijk een gedegen rapport moeten liggen. Met alle bevindingen. Dit was een heel zwaar besluit. Met 10 voor en 8 tegen werd het ontslag van wethouder Van Beek in werking gezet. Hoe ik me voel? Ik voel me trots dat ik dit heb mogen doen voor de gemeente Sluis. Ik voel me gesteund door in ieder geval de mensen, mijn fractie, mijn familie, de mensen die er allemaal waren. En ik ben eigenlijk dankbaar voor datgene met de leerervaring die ik had. Het ontslag van de wethouder zet de verhouding binnen de coalitie van VVD, PvdA en Sluis Lokaal onder druk. Want hoe nu verder? Dit is een te grote vertrouwensbreuk en dan is het logisch dat dat niet zomaar eventjes, zoals ik zei, naar de volgende bladzijde kan. Daar zullen serieuze gesprekken over gevoerd moeten worden. En de uitkomst daarvan is nog niet, die is ongewis. Wat ook ongewis is de toekomst van Sjaak Kwaak bij Sluis Lokaal. Hij voelde zich, zoals gezegd, niet op zijn gemak bij de gang van zaken. En ze hebben hem proberen onder druk te zetten. Nou goed, dat is niet gelukt. Hoe doen ze dat? Ja, bijvoorbeeld zeggen, blijf dan maar thuis. Vanavond, om niet te kunnen stemmen? Ja, goed, maar dat heb ik niet gedaan. Hè. Hoe ziet u uw toekomst? Ik blijf gewoon in de raad zitten. Hè. En ik hoop dat wij er nou uit gaan komen, dat we dan een verhaal hebben. Goed, proberen. En dat dat niet lukt, ja. Dat zien we dan wel weer. Ja, goed, ik kan niet in die glazen bol kijken. Hè. Het wegsturen van wethouder Marlou van Beek in Sluis gisteravond heeft diepe wonden geslagen in de Sluisse politiek. Niet alleen moet de coalitie zich opnieuw uit gaan vinden en vrede met elkaar krijgen, maar ook Sluis Lokaal heeft een intern conflict wat nog wel lang kan doorduren. Bij de komende Tweede Kamerverkiezingen kan op 27 Zeeuwen worden gestemd. Blijkt uit de kandidatenlijsten die zijn ingeleverd bij de kiesraad. Slechts 4 Zeeuwen lijken op een verkiesbare plaats te staan op basis van de laatste peilingen. Bij de VVD is dat Kamerlid Jacqueline van den Heel. Bij GroenLinks-PVDA oud-gedeputeerde Anita Pijperlink. Statenlid Christine Govaert staat op een verkiesbare plaats voor de BBB. En Raymond de Roon, ook Kamerlid, zou volgens de laatste peilingen voor de PVV in de Tweede Kamer komen. De Tweede Kamerverkiezingen zijn over 1,5 maand op woensdag 22 november. Dat er geen enkele vervoerder het busvervoer vanaf 2025 in Zeeland wil verzorgen, onderstreept volgens staatssecretaris Vivian Heijnen van Infrastructuur en Waterstaat dat er naar andere manieren van openbaar vervoer moet worden gekeken.
Dat zei de staatssecretaris naar aanleiding van Kamervragen van D66. Heijnen zei verder dat ze al langer met Zeeland in gesprek is over de bereikbaarheid in de provincie. De provincie heeft vandaag de Nederlandse vlag halfstok gehangen en licht het abdijcomplex vanavond uit in de kleuren van de Israëlische vlag. Met dit laatste wil de provincie hun steun uitspreken aan Israël. En met de vlag willen ze stilstaan bij alle burgerslachtoffers die dit weekend zijn gevallen in Israël en de Gazastrook. Ook in Terneuzen en Goes hangt de vlag daarom halfstok. Middelburg hijst om die reden morgen de vredesvlag. Architectenbureau Rothuizen uit Middelburg is in de prijzen gevallen voor de restauratie van de Eusebiuskerk in Arnhem. Het bureau krijgt daarvoor de Willem Diehlprijs, een Arnhemse prijs die om de 2 jaar wordt uitgereikt. De jury roemt de aanpak van de restauratie omdat het gebouw nu weer in het middelpunt van de samenleving staat. Ze werken nu al een tijdje op Schouwen-Duiveland. Mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt die Staatsbosbeheer helpen met allerlei werkzaamheden. En het blijkt een succes. Niet alleen voor Staatsbosbeheer, maar ook voor de gezondheid en de structuur van de nieuwe medewerkers. Gerard is een van de deelnemers. Hij is vanaf het begin betrokken bij het project en heeft inmiddels zelfs een opleiding gevolgd. Ik heb in Goes de Scalda hovenieropleiding gevolgd, niveau 2. En die heb ik dan 3 maanden geleden gehaald, geslaagd. En nu zou ik eigenlijk graag de bos- en natuurbeheeropleiding willen gaan doen in het veld. Mijn doel is uiteindelijk toch om boswachter zelf te worden. Ja, of het nou hier is, op Schouwen of op Zuid-Holland of zo, dat maakt me niet eens heel veel uit. Maar ik wil gewoon boswachter worden. Binnenwerk is zo'n 6 jaar geleden opgericht door het ministerie van Binnenlandse Zaken. Het is voortgekomen uit de participatiewet. En daar vond het Rijk dat mensen met afstand tot de arbeidsmarkt ook zinnig werk moesten kunnen doen. En in eerste instantie was dat op kantoren als een soort conciërge. Maar toen hadden ze zoiets van ja, buiten werken is eigenlijk ook wel heel gezond en goed voor die jongens. En toen is er al een aantal jaren geleden gestart met Staatsbosbeheer om kleine groepjes jongens zoals deze aan het werk te zetten. Inmiddels zijn er landelijk al 48 teams werkzaam voor Staatsbosbeheer, waaronder 2 teams in Zeeland. Waarbij sommige mensen doorstromen naar regulier werk en andere mensen hier perfect op hun plek zitten. Die zullen misschien al heel hun leven een stukje begeleiding nodig hebben bij het werk. Waarbij ze heel goed kunnen functioneren, structuur krijgen, zodat de rest van hun hele leven eigenlijk ook een grote waarde heeft. Staatsbosbeheer is erg blij met de samenwerking, omdat een team veel werk uit handen neemt waar de boswachters zelf niet aan toekomen. Met dat team kunnen we heel veel werk verzetten en vooral heel veel handwerk. Waar wij gewoon niet aan toekomen, waar wij ook geen geld voor hebben om een aannemer in te huren. Dus heel veel handwerk, maar ook denk aan knotten, denk aan reuzenberenklauw verwijderen, denk aan rasters controleren. En 's winters doen we vaak bosmaaiwerk ook. En dan zijn we vaak op de eilanden in Tolen en de vogelbroedeilanden eigenlijk. In Planturenluur, die houden we dan lekker kort, zodat de visdieven en de sterns, de meeuwen erop kunnen broeden, zeg maar. Ja, dat is vooral het werk wat we doen dan. Maar daarna speelt volgens Lieman ook het maatschappelijke belang van dit project een grote rol. Ik denk altijd, goh, je zou moeder zijn en je hebt een kind, een zoon of een dochter, die om een of andere reden niet mee kan in deze maatschappij, omdat het allemaal snel en goed moet zijn. En die kan dan hier terechtkomen. En dan denk ik van ja, dat gun je elk kind die net een beetje iets anders in zijn vel zit. Er zijn heel veel mensen hier zo ook binnengekomen die een beetje somber binnenkwamen en wisten allemaal niet zo goed wat ze wouden. Maar dan na een paar jaartjes dan zag je ze helemaal opbloeien en ja, ze gingen dan ook dingen vragen aan me van wat is dit voor plant en wat is dat voor vogel die we horen. En dan zie je toch steeds meer interesse. Dat vind ik wel leuk om te zien ook. Het was even schrikken vanmorgen op 18 basisscholen in Zeeland. Om exact 10 uur ging namelijk het brandalarm af. De actie werd op touw gezet vanwege de Zeeuwse Week van de Veiligheid, waarin extra aandacht wordt besteed aan veiligheid. Met loeiende sirenes kwam de brandweer aangesneld bij basisschool De Zuidvliet in Kortgene. En moest iedereen naar buiten. Niet voor het echt, maar voor een oefening. Best wel belangrijk, want als het echt gebeurt, dan kan het wel misgaan. Dus nu weten jullie wel wat jullie moeten doen als er brand uitbreekt? Ja, zeker. En wat moesten jullie doen toen het alarm afging? Naar buiten. Ja, thuis. Wie doen?
Nadat de kinderen zich hadden verzameld op het schoolplein, werd er geteld of iedereen aanwezig was. Bij de oefening werd flink uitgepakt. Ja, met 2 auto's sterk. Dus het was echt volle bak aanwezig. En ja, dat maakt het dan toch wel weer net echter. We hadden een rookmachine in de school staan, waardoor we ook echt rookontwikkeling hadden. En je merkt wel dat kinderen dat wel heel spannend en interessant vinden om mee te maken. Maar voor sommige kinderen was het toch net iets te spannend. Ik heb wat gezichten gezien buiten, een paar traantjes hier en daar. Maar daaromheen wel weer zorgzame leerkrachten en andere klasgenootjes die daar weer voor zorgen dat alles weer rustig wordt. En ze goed uitleggen dat dit een oefening was, dat er nu geen brand is in de school. En dat de brandweer even heeft gedemonstreerd wat ze zouden doen als er wel echt iets aan de hand zou zijn. Na een mistige start overheerste de rest van de dag de zon en de blauwe lucht bij maximaal 21 graden. Vanaf morgen meer bewolking met opklaringen, maar ook nog kans op een enkele bui. Morgenavond daarentegen gaat het een tijd regenen. De wind neemt ook iets in kracht toe en de temperaturen schommelen morgen tussen de 20 en 22 graden. Ja, en wil je je auto nog even wassen, dan zou ik daar toch nog maar even mee wachten. Want vanuit Noord-Afrika is een lading Sahara-stof onderweg naar Zeeland. Vanaf morgenmiddag wordt het verwacht en het zal waarschijnlijk tot in de avond boven de provincie blijven hangen. Het stof kan voor mooie plaatjes zorgen, bij zonsopkomst of zonsondergang. Maar bij de verwachte regen ook voor een heerlijk laagje schurend zand op je auto. Meer hierover op onze site en in de app. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele mooie avond.